Op de eerste verdieping van een bedrijfspand aan de Algerastraat in Schiedam is woensdagmiddag brand uitgebroken. De koelcompressor van het bedrijf waar onder andere vlammetjes geproduceerd worden, raakte oververhit. Rond 1:30 ging het brandalarm en wisten alle medewerkers snel het pand te verlaten. Volgens de brandweer zorgde de isolatie van bekabeling voor enige rookontwikkeling. De rook kon via een ventilatierooster naar buiten, waardoor het leek alsof de rook van het dak kwam. Na een 30 minuten konden de medewerkers weer terug aan het werk.